Volgens de rechter moeten Tromp en Hasselmeijer veel geld terugbetalen. Het is een nieuw hoofdstuk in een zaak die eigenlijk is ontstaan na het vertrek van Ernst Tromp als directeur van de centrale bank. Er zijn meerdere rechtszaken geweest en in november had de rechtbank in eerste aanleg de zaak behandeld van de centrale bank van Curaçao en Sint Maarten tegen de voormalige directeur Ernst Tromp en zijn rechterhand Jerry Hasselmeijer. En gisteren bepaalde de rechter dat de twee geld moeten terugbetalen dat zij van de centrale bank hebben ontvangen. Volgens de rechter moeten ze grote bedragen terugbetalen. Zo moet Tromp in totaal meer dan 2 miljoen terugbetalen, Hasselmeijer ruim 2 ton. Dat bedrag van 2 miljoen is opgebouwd uit verschillende zaken, onder meer 1,1 miljoen aan te veel ontvangen gratificatie, 30.000 aan te veel ontvangen eenmalige uitkering, 177.000 in verband met voor hem betaalde kosten van advocaten, 310.000 in verband met voor hem betaalde Aqualecta-rekeningen en 300.000 in verband met zijn aan zijn woning aangebrachte zonnepanelen.